Ja, en dan kwam dat van Landgraaf, dat ze ook die concoursen gingen doen. En Mhm. af natuurlijk ook al metgedaan. Met de Brok als hobbyzanger, die zijn dus als eerste, door die hand twee, de eerste CD stond die verkeerd damals. Ja, ja. Ja, en naderhand vond ik het wel leuk om het zo met te doen, om dat een beetje, ja, een beetje te onderscheiden, nog een beetje remmer goed. Zeker. En ja, en wat ik al zei, van, die liedjes, die stond me nog allemaal heel erg goed bij. En we wordt toch echt overal wel redelijk op metgezongen, moet ik Ja, wel ja, zeggen. ja, Het is ja. echt, en niet alleen in Rimburg. En ik bedoel, ik had het meeste gedeelte had ik in Neuenaren en Schaasbeek gedreven. En Ja. ik durfde dat gewoon op te zetten. Ja, ja. We zitten wel eens nu, die zand, nu nog, hoeveel 40 jaar, zit 40 jaar lang af? Ja, 40 jaar lang gaan. Zit er nog wel eens nu van die zand nog wel eens van, goh, hoe durf je dat nou hier te draaien? Dan denk ik van, we zijn toch al 40 jaar Landgraaf, wat is het probleem? Ja, ja. Dat ik af en toe denk van, goh, Landgraaf moet nog wel heel erg werken aan zichzelf. Op zo'n Ja. Ik bedoel, maar is best stolz hier wordt vandaan komen. Het moest er laatst wel een begrafenis zijn in Limburg. En erin is het Westport op het allerlaatste. Kijk. Wie ze dus met de kerk moet gaan. Ja, dat begrijpt toch wel een beetje aan, moet ik zeggen. We zitten in Nederland, dus het liedje voor dich was. Ja, dat is op dat moment raar, want dat in de deed eigenlijk, of niet? Ja. Ja. Nou ja, ik had dat afgelopen jaar had ik dat nog gehad met, misschien dat ze toch wel kent, Semine Shade. Liedje, ja. Verloren. Dat is ook gewoon textueel. Is het op sommige punten, klopt het niet helemaal qua muziek, maar het is gewoon wel een prachtig nummer. En ik bedoel, dat werd met geen enige regelmaat werd dat gevolgd in de plaats van kent ze mich dat regenen. Ja. En dat wordt misschien ook een beetje het laatste drukje bij mij in de rug om te zeggen van ik gewoon eens werk van maken, dat nu dat zelf kunnen vingen in plaats dat ze allemaal bij mij in de duur stonden. Kijk, Rimburg is natuurlijk merkelijk, de belt zei en zei van ja, ik had dat liedje geschreven, kent ze mich dat ons even opbrengen of zo. Ja. Dus. Maar even terugkomen naar dat LVK. Dat Kielewielen, wauw, er is geen opname van, niks. Die had toen van de ziekenomroep van het ziekenhuis van Zettert, die had toen opnames gemaakt. Ik had nog eens gevraagd, want ik vond dat toch wel leuk. Maar volgens mij besteedt er niks meer van. Die had dat toen gans opgenomen, die zenden dat uit voor de zieken van het ziekenhuis. Ja. En die tekst is die wel aanwezig. Dus een heleboel bewaard, maar die Kielewielen wou, die is weg. Dochter net zo flauw. Had er man te wou leren, ze gaat een ding is voor het was. Dat is wel jammer eigenlijk. Want ik was eigenlijk met de gedachte hierin gekomen, zo van, het zou wel leuk zien, en voor die tekst in ons hand, en dat we misschien die tekst dan, ja wat is het, nu in de 70, dat we die dan op de een of andere manier toch nog eens kunnen omzetten naar muziek. Dat toch inderdaad toch op de een of andere manier dat we dat nog gaan doen. Maar die is niet meer op te sporen. Ik zou het niet meer nee, want dan gaat ze in de computer, moet ze allemaal schrijven, dan gaan dat dinges. Maar goed, Maya Maggie hebben dat gezongen. Ja. Die had ik nog op de rol staan dat ik met die eens kon kallen. Ja. Dus het kan best zien dat Margot, dat die misschien nog gaat rond. Dat verzinnig had opgeslagen. En misschien nog de melodie weet. Ja. Want het wordt zo, dat moet allemaal live worden. Ja. En dat is je tegenwoordig, wenn ze dat allemaal ziet in de huis. Nee, maar zeker. Maar wenn die dat allemaal live moeten zingen, huis en daar op het LVK, dan voelt het er een hoop door de mand. Ik denk dat we er nog maar 10 dagen storen uiteindelijk. Ja. Maar toen de maandag gewonnen had met de Beer, dat was potverdomme een opera zijn. Peter Eikenboom. Peter Eikenboom, ja. Ja, nee, dat is zo. En dat waren allemaal, en er waren verschillende troubadours bij, die normaal optraden met gitaar en... Ja. Ja, nee, maar de charme van de muziek is wel enigszins verloren gegaan. Ja. Ik bedoel, live muziek kan ik het dan nu van. Ja. Ik kan mezelf in mijn leven herinneren dat ik geprobeerd had om ooit het dansmariesje te laten dansen op live muziek. Nou, dat wordt al niet meer te doen, joh.
Ja. Terwijl het is eigenlijk tellen, het is Ja, moeten tellen, ja, dat is ja. eigenlijk wat het is. Hè? Ik bedoel, Ja, het hoeft ja. zo ingewikkeld, net als je. Ja, en ik denk dat toen nog niet met het LVK wordt het ook gewoon letterlijk natuurlijk, volgens mij wordt het de ritmegroep, wat er vaak in stond, of volgens mij de walkers, denk ik misschien, dat die begeleid aan. Ja, du wordt een ragtime band. Ragtime band. Fred Dirks kan dat. Ja, dat ken ik wel. Het zit, ik kan dus ook. Die hadden dus ook die andere liedje inderdaad opgenomen, volgens mij in de studio. Kijk, als ze het uitnodigen. Jezus, ja. En foto's, en doen het nou wat, doen het met foto's tegenwoordig. Ja, maken ze voor alles maken ze een foto. Hè. Voilà. Trouwens, dit staat in dit boek. Daar zit een verkeerde datum bij. Dat is van 17 oktober en die hand gaat van november erbij gezet. Dus, Ja, en volgens mij staat net Instagram bij waar een liedje vandaan kunt. ja, want in de boek. naam zit wel, Ja. Ja, nee, maar in dat boek. Ja, zeker. Staat het al beslit erbij? Want volgens mij missen ze daar een stukje. Dat er net eens staat wie het gemaakt had. Dat alleen maar staat uit Rimburg, volgens mij. Überverwarmd. Of übergewoond. Kijk, dat is ik weet niet of ik dat artikel doorgecheckt kan doen. Kijk, dat is hetzelfde. Ah, ja. En dus staat, we doen allemaal metgedaan. Ja, maar dan moet dan ook het stuk staan, moet dan ook de jurering moet hij staan. Dat moet hij op dat stukje staan. Ja, 77. Even kijken. Er zaten nogal veel krantenclips als we wel in dat boek zien. Ja, ik doe veel aan geschiedenis, dus. Ja, dat hou ik al in de gaten, ja. Zit er ook nog bij een heemkunde of zo, of niet? Ja, zeker. Ja, dat verschillende beukjes schrijven wel. Maar de heemkunde die waar de Harry ook bij zit. Ja, zeker. Een Oké. hele vriend van de Harry. Ja, een topper. Harry is in orde. Daar had ik... Ja, daar heb ik vaak met geholpen met de uitgaven van Beuk. Grienerom. En volgens mij stond hij op een gegeven moment ook de jaren 79, dat kan ik plaats is, hè? Ja, dat is op een gegeven moment hoe het dat commerciëler was. Ja, en tegenwoordig is het ja ganz commercieel. Nee, aan zich vind ik toch nooit echt het mes met. Het is alleen, moet ik ganz Maar eerlijk het zeggen. spontane is weg, wa? Het spontane is weg. Wat ik maar zeggen, oh, er stond Koetje Grusgezond nog in. Leuk man. Dat heb ik Ja, graag dat is een gezien. leuk Dit boek, is dat. is ook een leuk boek. Ik ga het zelf ook. Maar, even kijken. Ja, ik ga naar een ander boek. Er staat inderdaad op een gegeven moment ook de jaren in. Oh, Hoe we gewonnen had. Dus daar staat er naam net in genoemd. oh. Ja, Dus, maar je ziet het. ja. Nee, ik bedoel, wat betreft Harry dat natuurlijk nog zelf een heleboel jurkens met de Belvoir knuppelen en de Ja, bitterballetjes ja, gezongen. zeker ook, wa? Ja. Ja, op een gegeven moment zijn ze ook goed gezegd, wa? Dus. Ja, op een gegeven moment had ze ook alles ook gezongen, toch? Denk ik. Ik vond op een gegeven moment, ja, weet je, ik vond het een hele leuke groep. Maar ik kan me op een gegeven moment voorstellen dat ze denkt van, ja, we zijn alle nu al het ouder werden. We moeten ook nog een keer de avond organiseren in de Ja, Belvoir. en dan werden een hoop kosten. Dat je er ook een heleboel tijd in zitten. En dat ze op een gegeven moment zeggen, het is goed geweest. Ja. Dan is het prima, want dan moeten we nog kikker jong verplichtende feiten. Om het nooit zo zijn. Ja. Maar dat vind ik ook vaak het probleem met zo LVK, wie leuk het ook is dat het er is. Sommige artiesten vinden het zo belangrijk dat ze er stond, dat de spas die ze er aan het maken van muziek, biscuiten raken. Ja. Dat had zich nooit gehad? Nee, ik vond het helemaal leuk voor me. Ja, dat moet ook inderdaad. Ik bedoel, het moet ook gewoon spas blijven. Ja. Entry, €5. Net te filmen. Gehuilen moet het zien. Geulen, sorry, geulen. Ja, inderdaad, geulen. Oh, Normaal worden, dat weet ik toen nog, dat normaal worden er hanen op. Ja. Maar dan waren ze aan het verbouwen doen en dan is dat op een gangenplaats. Dus dat, ja. En we hadden dat jaar, ja, los van die ene geld met die kinderen.
Nee, dat wordt later. In 90 wordt dat. Wat wordt er toen in 79? Worden er nog relletjes of niet? Nee, eigenlijk niks. niet. Nee, Nee, niks. Kijk je een ouder jas op dit? Nou ja. Het was niet druk. Dat is zo dat leden, ja, er waren maar weinig deelnemers, zeg Ja. maar. En ik kan me herinneren, dat was in de Cor Bertrand, dat is ook in de jury. Ja. En ik geloof ook dat Troubadour, of Wim Leentjes of... Die zaten dus in de jury daar. Mhm. Ja, en op een gegeven moment hoorde het, ja, die jury dan door de hele provincie, ja, wie is dat dan? En kiest er ook op een gegeven moment, ja, ik hoef het niet uit te leggen, het is duidelijk. Ja. Maar dat hoeft er geen... Nee. Het is niet zo dat ze ooit nog in een brief als gekregen waar ik stond, ik verstond het dialect niet. Dat is nooit binnengekomen, hè? Nee. Oké, gelukkig. Want Nee. maar dat is meestal de grootste klak van Luwe de Parkstad. Ja. Dat inderdaad, op de een of andere manier weer niet verstangen Ja, werden. wat ik wel leuk vond, van de kaart van de pap van hand is wel een oorkonde gekregen, die hing erop daarachter. Ja. En, Ik zie hem, ja. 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 En dus en de componist en de tekstdichter die kroegen en ook de kinderen dan. En voor al die kinderen hebben ook zijn oorkonde gegeven als Leuk. herinnering daar was. Ja, daar ben ik toch wel een beetje stolt op. Ja. En eigenlijk, kan ik gewoon zeggen, de grondlegging van het King of Vastelovens Liedjesconcours ligt gewoon in Rimburg. Dat is eigenlijk gewoon zo. Een Egelse. En Egelse, prima. Maar hij is de tekst geschreven door Guy de hing door Fons met meer in landgraf rond. Ja, dan, dat is jammer genoeg Freule te Brug gestorven door Guy. Ja, oké. Dat is nou dirigent geweest van dat jongen. Ja, Voice of Youth. Vullen nu zo'n Ja. wordt het vroeger in het Ja, en carnaval. dan maak ik het eigenlijk, maak ik de tekst en dan maak ik de muziek bij. Ja. En als je op de site kijkt, kan ze nog een ganse hoop van die slagers, kan ze nog textueel bekijken. Dus zo moet het. En ook beluisteren. Ja. Nou, ik heb er een x-aantal doorgelopen. Met de kater is me eigenlijk niet zo richtig op het ding gekomen. Zie je nog apart. Ja. Dus. Maar goed, ik vind het sowieso fijn dat ze inderdaad toestemming als gegeven inderdaad om die liedjes inderdaad weer op de bekende diensten te krijgen. Dat we dat in ieder geval voor elkaar krijgen. En ja, ik denk wel maar dat Rimburg met regelmatig nog allemaal bedankt voor het Westspelleed. Ik bedoel het. Ja. Ja, we doen het allemaal gedreven. Geest ze zelf nog op stap of niet? Wat bleef? Geest ze zelf nog op stap? Nee, ik al lang niet meer. Dus het is net zo dat die... Nee. Op toch kijken daar. Op toch kijken. Wat? Op toch kijken. Op zondag. Nee, ook niet. Oh, niet? Nee. Dat is klaar. Oké. Het is voorbij. Maar ik vind het wel leuk voor te volgen op de televisie, weet je. Ja, weet je, ik ben... Ja, ook het LVK elk jaar. Ik ga dus dit jaar ook die 3 uitzendingen gezien. Maar ik vind, het is anders wel. Ja, weet je... En het is moderner heen en door. En, Tegen modern had ik nog niet zoveel van buiten, maar ik vind zelf dit jaar... Ik ga zelf wel een beetje... Het is de eerste keer in het jaar dat het voor mij een beetje een deceptie is. Want er ik vind het ook niet geweldig. Er zijn een heleboel liedjes doorgekomen waar ik van denk van... Oh jee, ja. Oké. En er zijn ook een heleboel liedjes waar ik van denk van die zitten net in de finale en denk ik van... Ja. Ik snap het niet richtig. Ja. En dat is lang geleden dat ik dit gevoel gehad had. Ja. Ik ben letterlijk toch wel enigszins met slechte zin zo niet heen gegaan. Want ik stond een beetje aan de garderobe bij de dames iets van de Eunskes. Gewoon nog een beetje naar het luisteren. Ja, en ik had zoiets van... Ja, ik mis er toch een paar hele grote namen. Maar ja, het is ook te massaal geworden met het sms. Ik weet niet hoeveel dat betekent. Ja. Ik vind het wel fijn dat ze merkt dat nieuwe groepen gaat sneller doorkomen. Maar wat ik nu aan merk is in feite, met zo'n nieuwe groep, eenmaal met in zo'n LVK, is dat ze vaak de volgende ronde al horen, dus een ganse finale, vanwege dat het vuurgeliedje ook goed wordt. En dat is nooit een goede beoordeling, Nee. omdat het vuurgeliedje ook goed wordt. Ja, en dan nu wat ik dit jaar, in ieder geval van die Oud Prinsen, van die groepen was. Ja, Ik zie het, Ja, ik denk persoonlijk dat die ook zich flink helpen met stemmen. Ik bedoel, dat zal het zien.
Maar ja, weet je, het is wat het is. Het had er in ieder geval enigszins voor gezorgd. Dat we net met die rare 100 liedjes huren. Maar Ja. dat Ik viel vond er nog. de suggestie van ons allen gisteren, de moeten de publieksprijs moeten. Dus, en de juryprijs en de publieksprijs. Had ik eigenlijk allemaal wel een goed idee gevonden. Ja, En ik ga zelf bij het Ja. LCMK ook een publieksprijs ooit gewonnen. ja, ja. Dus, en dat maakt het misschien, dat maakt het net wat toegankelijker, denk ik, Ja, ja. om mee te doen, inderdaad. Want ik sta er zijn nog wel jaren geweest, maar 3 jaar geleden, wie dat van Lieshouden Arts kwam. Misschien als het kent. Dat ook echt zo, ik denk, dat kan ik missen, dat is toch winnaar. Dat was gewoon. Ja, en doe van Miserabel, dat van Keske toe, dat was ook leuk. Ja, maar dan toch niet op de een of andere manier dat ze heel weinig punten van de jury had gekregen. Wat mij vaak opvalt, op het moment dat er humor in de muziek zit, deed de kenningsjury daar niks mee. Die gaan af en toe het gevoel dat die nooit op stap komen in een vaste longen. Ja. Ik bedoel, daarom had ik bijvoorbeeld zelf allemaal er never heel erg leuk gevonden. Ja, Daar zit gewoon humor in. ja. Ik bedoel, Ja, en spreek aan. Dat is, ja, ik bedoel, de muziek moet vooral serieus blijven, maar dan moet ook het van Ket prikkelen, ze. sprikkelens of spassen zitten. Ja. En dat mis ik te laten. Ja, dat klopt. Of dat ze alleen maar zingt van die is gestorven en die is dood en dan mis ik. Ja, weet je, we missen alle Nederlanders aan voor dode familie en Ja, we zijn die ons ja, ontvallen ja. is. Maar we moeten ook niet op een gegeven moment in de tranentrekker muziek Ja. Zeker, dat is af en toe zijn leuk. Ja. John, hast du nog een leuke anekdote over bijvoorbeeld het LCMK? Want daar is ze zelf natuurlijk ook op de bühne metgezongen, toch? Wel eens een Nee. keer. Gaat nooit metgezongen? Jawel, in Belveld wel, daar had ik de dikke trom gehouden. Te drinken het gewoon. We houden dus die jongens die van de fanfare die over misgenomen naar Belveld, dus Ja. met de instrumenten, maar dat wordt allemaal goed, allemaal geplayback, ja. En door Guido, daar houden zich toen verkleed als kater, dus dat is gewoon altijd met op. Mhm. En ik ga doen, ja, gewoon wel nog met halen. Had ik de dikke trom gehouden dan zogenaamd. Oké. Maar dat filmpje van dat kan ze nog op YouTube, kan ze nog zien. Ja, Toch dat- kater van de pad. Dat gewoon ik opzoeken. Daar maak ik werk van. Dat zet ik in dit Ja, misschien kan ze het erbij zetten. interview erbij. Maar op het LCMK dus in feite van heel Landgraf had ze nooit metgezongen. Nee. Alleen maar geschreven. Alleen maar geschreven, maar wel met, doorgeweest. Ja, Wel, ja, tuurlijk. Dus, ja. Nee, daar wil ik dich voor nu. Of er moet nog een hele leuke, wat ze zegt van, goh, daar wil ik nog wel met dich delen over die escapades in het LVK en het LCMK Nee. en in Egelse. Nee, Ik wil in ieder geval bedanken voor de genomen tijd. ja, En ja. hij had nog het liedjes liggen. Zet. Misschien, want een paar jaar geleden ben ik 80 geworden. Ja, Dan heb ik ook een liedje gemaakt over oud werden. En dat hou ik in de bekende aangeboren. Of we dat willen aan, de tekst en de muziek, ja. maar geen reactie. Geen reactie. En dan had ik nu de tekst, de muziek had ik in het bulletin gezet van de heemkundevereniging. Oké. Dus mensen ouder werd, dat ze dan een hoop gebreken kiezen en zo gaat hoor. Ik vind dat er nog lekker fit bij zit. Ja. Hopelijk blijft het zo. Ja, nee. Maar ik zou daarom is het toch gewoon leuk om eens een keer daarover te babbelen. Ik bedoel, want dat is nooit gedaan. Ja. Ik bedoel, en iemand straks een heleboel Ja, luister, ik ga hoop ik net dat je zo bij de van. heemkunde terecht kunt. Ik sta er nu op de camera. dat Ik weet je maar nooit. ga nog die verzameld-cd worden gemaakt, dus van alle de leuke dingen Ja, die had ik ook aan de heemkunde gegeven, dus die moet ook door, zie je. oké. Maar ik ben in de maand is bescheiden, ik train het weer op de vuurgrond. Nee, ja, maar die moet ze ook hebben. Ik bedoel, Ja. ik snap dat ook wel. Ik bedoel, weet je, ik hou zelf ook zeggen, moet ze dit gewoon doen, op die manier. Maar ja, weet je, want ze ging achtergrondverhalen erbij, Chris. Ja.
En dan zet ze alleen maar die muziek erop. Dan duurt het langer voordat nu het in de gaten haalt. Ja. Want nu zijn het heel traag. Ja. In de algemeen, zeker met muziek. Want wat in nu zegt van, oh, dat wordt vorig jaar een hit. Nou, dan pak ik even mijn boekjes erbij. Oh, dat is al wel 6 of 7 jaar geleden. En daarom hou ik van, en ze de lui inderdaad iets kallen over die muziek en dergelijke zaken. Ja. Als een grotere kans dat het gauw wordt opgepakt. Ja. En voor mij is het gewoon belangrijk dat de discjockeys het weer gaan draaien. En dat ze trots kunnen zien op wat vier een landgraaf. Muzikanten, tekstschrijvers, wij dan ook. Ja, wat die neer had gezet en dat het niet gewaardeerd werd. Want uiteindelijk, want voor zijn eigen vastelandscultuur. Ja. Ik had laatst nog een tekst geleverd aan Oom Zat. Ja. Door Samba aan de Worm. Ja. Dat had ik al jaren geleden geschreven. Ja, en die willen dan eens kijken of ze daar nog een liedje van kunnen maken. En dan met toe een landgraaf. Nee. En dan Drolia Simons, hem kent ze wel. Ja, de man ik een paar weken geleden gesproken. Ja. Ja, zo dan, daar hadden we leuk al gezegd, dus we gaan het te maken. Ja. Ik geloof, daar had ook in Warbing ben ik geboren, had de muziek gemaakt. Ja, daar wordt allereerst een liedje van muziek gedaan. Ja. En dan daar staat, geloof ik, daar staat ook de muziek van ons. Ja, ik zou het moeten nazoeken, ik weet het niet meer precies, staat ook voor een liedje van ons op. Of is dat naderhand op die cd van Landgraaf gekomen? Nou ja, Landgraaf stond volgens mij, voor wat ik weet van dich, 3 of 4 nummers. Die collectie. Ja, dat zou kennen, ik weet het niet meer, het zou moeten opzoeken. Ja, van Wespelleed. Het Wespelke. Ja, het Wespelke. En dan Sun City. Sun City Blumke. en ons apotheek. Via het kap Ja, dat is in de gaat. Frisse moeren, frisse slaat. Ja. Het is een zelderij. Dat is karamba voor de prijs. Zo gaat het niet Ja. Dus volgens mij 4 nummers. En dan de brokken op de straat eraf. Brokken ze al af. Dat staat niet op die cd. Dat staat nog, ja, dat had ik toen zelf wel opgenomen. Oké. Ja. Ja. Maar hadden dat staat ook op de website? Ik geloof het wel, ja. Ah, daar kon ik trouwens in. Moeten we eens kijken, daar staan nog meerdere. Kon ik trouwens nog kijken. En dan kon ik met die van Oom Zat gewoon beginnen snappen. Want ja, zo leuk zie je niet dat mag opnemen. Toch? Ik ga in een eigen studio. Dan moet je me uit. Oh, nou, deze dat liedjes opnemen. Ja, daarom hou ik ook zo uit van, ik wil dat kiele willen wou, wil ik vingen. In ieder geval een soort versie daarvan. Ja. Om eens op te zetten. Ik bedoel, dit is... Jong dochter, net zo flauw. Ja. Dochter, in de wauweleer maakt liever het plezier. Dus in de game dat veel gewauweld werd. Maar ik kon hingen dat Margot gewoon niet ging halen. En eens kijken of die misschien die tekst nog gaan, of zich dat kan herinneren. Want er zit natuurlijk nu bij. Die liet ze enkel tekst lezen en die zingen zich dat. Ja. En die vergeten dat er nu aan te leren is. Ja, want die had dus in het middags moeten die in geleerd zien. Dan had hij dat moeten oefenen met dat orkest wel. Ja. Ik ben benieuwd. Die ga ik echt vragen. Ik ga wel een paar dingen waar ik echt zo goed aan van, dan moeten we eens even weer kijken. Inderdaad. Ja, ik zou het leuk vinden, want al is het een pianoversie. Snap je? Ja. Zo gaat het niet geest. Dus, nee. Dat wil ik bedanken. Vond het leuk. En ik maak daar nog wat foto's, dat ik nog weer nu laat kijken. Ja. Want dat is toch heel erg uniek om te zien. Dat allereerste bij het LVK binnen is gekomen. Ja, maar geloof die van Warburg zijn dochter op. Ja, maar die zijn woorden later. Ja, die zijn nog bij het LVK geweest. Die zijn in 92 zijn die iets heen gegaan. Ja. En dit is 79, 80 jaar. Ja. Dus dat is een ganse... Ja, dat worden. De eerste van Landgraaf. Ja, dat weet ik dus niet. Ja, dat weet ik wel. Ja. Dat weet ik zeker. Ja. De mensen Remburg, Landgraaf. Ja. Ik bedoel... Ik weet nog dat alle wist van moment is ik had dat toen gezegd, ik stond met hoe de bellen ter dag. En ja, ze had het geklapt. Dat alle weer president, alle wist men is. Ja, van hey. Ja, dat ken ik niet. Ja. Dat,
hadden nog een bepaalde leeftijd dat ik net geen ken. Ik bedoel, ik ken eigenlijk alleen de André. En ik geloof dat vuur had nog, de president die vuur zit, had ik nog gekend. Jo, Weesman. Ja. Daar had ook hij gewoond. Hij woont in Gremersbroek. Ja. Dus, Ben ik wel eens vroeger met opgetrokken, met Rio. Oh, de fanfare voor de familie of met de dokker geregeld. Oké. Ja, dat is altijd leuk. Dus, nee ja, leuk. Top. Super. Nou. Voor zie je. Dankjewel, Jean, voor het optreden. Voor het interview. We zijn wat lozer geworden. Vooral die tekst opzoeken. En dan hoop ik dat ik bij een volgende uitzending zie. En dan wens ik je voor nu een hele fijne dag. En wanneer er van de carnaval genieten zit, geniet ervan. En bis ik nächste keer. Adieu. Adieu. Leuk.